de seorang maja dalam sematan dia Yesus mooi, kwa Yesus mooi. Pero la baka fesi wa ane na Christus. Bring it out! Na tenja botak suma na baka fesi maya dia. Ubo kos Christus. Angat kide de no asma ne prim sa priki ja. Desma sa biesi fiere ni na toyeri. Oso de digo aket kide de leri fai we. Daron pastere lo stude safu ni na kiborada. Dai no wero, ino ba wa go tu aqui. Botai de kibo. Au kruis na een wapen, nou een mondwapen voor de Romeinen. Bere daardoor. Want dat nog schrijft ze aan het in de Bijbel dat je offeren mag weer zo. Omdat de kerk heeft de manja, eleer dat je mag doen alles aan. Dan gaat over TV. En euro kost om je bera. Lees hij. Dat boek voor Openbaring, hoofdstuk 1 en vers 1. Dat sorry krim voor Jezus Christus. Dat soort krim voor Jezus Christus. Aqua limbo. Ja toch? Want sang. Te uno no ko bigel lezen. Dat we zo des maar dat Christus geeft uno ja. De mij tak ja aan hem uit. Maar alle de jaren, de mij goed is naar TV, naar de boeken. Maar abe mek uit wel. Want nou, mi no loop mi eegi bra, me kan mi bra ops. Omdat mi esilek amajana een bombus maar mi bra na mi vijand. Hij mek uit hier. Ja, pas aan op YouTube. En dan pot de tien meisjes, 10 blakke meisjes. Dat ik hier een wet popje. Dan een blakke popje. Dat de actie een soort popje moro mooi. A wet wang. Soort popje moro lief. A wet wang. Alla bousani na wet popje. A laatste vraag, dat soort popje ik hier jou. En maar soort vinger, want alle de negatief zijn in een blakke popje zei ik in. Omdat na maar die steen nu in de mi brada. Dat de mij tegen en hij mek uit. Want zou je zien dat hij gaat steun voor staan. That's right. Je begrijpt? Dus hij mek uit voor zorg dat dat Christus nou een blakke man. En terwijl hij gaat zo ver dat hij dacht, no was man als Jezus. Maar no was als je oma zei aan een kruis. If you wipa ma ihara ma barba puro. Dat wordt dat chama toch. Zo leek Christus dan me leek. Lees go door. Dat sorry krim voor Jezus Christus. Dus ik kan ook beginnen hem. Jong pogo na vers 13. Vers 13. En na midri voor dem sebi kadratiki. Sa unushi. O skets, o mekwan skets. Rukuda. Sebi kadratiki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Amadi is nooit na op kadratiki. Je begrijpt? Dat we lees go door dat we sketsen. Lees het. En na midri voor dem sebi kadratiki. Wan suma bende leki suma piki. Suma piki na Christus. Emmanuel so. Mensen so. Tako. This is ben wari wan cross te leki hem futu. E fama nou je fama weer cross. Je begrijpt? Laga wan foto crossi loon to hem borst. Vanaf 14. Dat is 14. En derde. Laga hem vizuri. Be weti leki katoen. En weti leki sneeuw. Horen. Dus ama ede. Ama wiri na ngai barba wiri. Weti lek katoen en weti lek sneeuw. Sama itak dat. Besai den kama ibodu. Tusana mai tak tak. Want den a kleur. De fama se de wiri weti. Dat na a sneeuw. Sneeuw altijd weti. Maar katoen na structuur van wiri. Suma op wiri sa de structuur lek katoen. Isap sa katoen top. A mau. Tihar katoen na ita luk top. Igo in barbershop met de zoveel kabo je koti. Ta ma je sibi. Da la sa ne kole kon bosu. Daarom gado ikaru de skapu fen. Want de skapu, de mai skeer de wiri van skapu. A katoen van skapu. Uno abasem wiri de skapu. Uno na de skapu gado. Je begrijpt? Dus dan moet je wiri van mij let kurus wiri ou de kurus na nga weti. Je begrijpt? Dat wordt dat je amanis na tool en een leijak ba. Amanis abdag wiri van de wagoro kuja. En daarom de safu ego bij wifti de day omdat de no saptak da ba wiri fu atruma messias wabu. If de besa bide no go las for du su fe du su SRT for by trasma gratis. Look wat me sabe wiri da. Eva da full kurus na moro kwaliteit wiri sabode to. That's right. Dat van jou ook bij een gratis one. Dus maar je hebt gratis weer. Maar je hebt dat goed weer in mijn kaart. Dat de lees aan Bijbel, nou heb je maar nog op gratis weer. Je begrijpt? Lees goed. En if I ben daar like you a fire flame. Maar I ready, I weet precies waar I ready. Dat we proberen tekenen ja. Maar ja, nooit. Nooit aan mijn I ready. Je begrijpt? Dat wordt naar toe strepen jakpa. Naar soleil. En nooit de mannen zo ramen, je naar een CB kan raken. Juist naar een kruis de mij zo ramen. Een kruis aan of gado. If wagi na kwamba la fikiri no ba wagi wera ine kito. Den katol. If de kira ko ulu funa kruis, uno wera kruis na unik. Omdat de masa gia kruis na de sem masa aba kruis. De Romeinen aba kruis. Dat de mai meki spot na ngau ko ulu. Je begrijpt? Lees go door. Vers 15. En hem futu bedele ki fini kopro. This is de ben brom na
na indi wa onfu. Oké, maar dat ke foto. Alla foto meisje. A foto vis, a kleur van foto na hier skia na sem. I versie een verschil van foto in plaat. En een verschil toch? De lezen bakken. Vers 15. En een foto bedelijk je fini kopro. Dit is de brom na indi wa onfu. Zo kleur van koprabi. Bruin, ama stak bruin. Hoe ken je? Vader. Popianos. En dat zijn kleur. Dat zijn kleur toch? Dus Christus hebben kleur die zie. En die bonen was aan die onvooi. Kom moro lekte of moro dunguru. Moro dunguru. Dus ama si na een beetje leeg. Ama die zie. Zou tekenen was schets van ja. Zo Christus zie erin. Je begrijpt, het is niet een waarheid. De Bijbel is een waarheid om met je kon vrij. Dan mi, sem saba san jasba. Dan mi no machine mi bera tak amana fo tra keng. Amana ready sak duk mina gno sak duk. Je begrijpt, moet je als je kado in mi bera no. Mi no ma suku je vrouw. Mi no ma kier je, mi no ma roof je. On mesi kado in je, mesi Christus in je. Missa, mesi. Want es sak unu, Maria of Esther in asma. Je begrijpt, dat wordt dat mi no sribanga missa dam de tronga missa. Mi no huru na missa. Want kado tak im lop den je naaste. Ik mi lop mi naaste na vrouw sa mos to tronga na emo tro. Maar te mano leru de sanat, je hebt maar inu ede. Dat we shoes reflect voor janti. Dat sang, de hoeveel wet vrouw we helemaal lelijk prinses, maar safu na naklusu, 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 naklusu. Je begrijpt, want zo gewoon op kleur. Ja toch gewoon op kleur. Terwijl amoro doen moet kleur vide amoro Jezus Christus. Daarom des maar voor je potsan naar de skino. A bleach, voor komoro lekti. Kim Jesaja 53. Want als hij schrijft dat amano worden een mooi man, dat is nou een angry shaman. O sorry apista. Want de sora manja da las mata Jezus mooi, Jezus mooi. Terwijl la baka fesi wa nu na Christus. Bring it out. Ina tenja botak suma na baka fesi maya bia. Ubo kos Christus. Reiski. Wat begin vanaf 1. Dat boeken voor Jesaja. Jesaja, hoofdstuk 53 en vers 1. Suma, bij bribisa wie bij taki. Tanga tide de no asma ne bribisa we prikija. Dus maar sa biesi fiere de datoyere. Lees. En suma, tu disi komopo voor drinken. En ano abi wa mooi skin. Lees apis dat baka en ano abi? Ano abi wa mooi skin. Efu fesi. Efu san? Ano abi wa mooi skin efu fesi. Yere sa Bijbel taka bara Christus, abraka Messias. Chago Ano abi wa mooi skin efu fesi. En te wisa luku na hem tapu. Mooi fasi no de sodati wisa wani hem. You see? A mooi fasi no de ina braka Messias, ano de Christus. Maar disi, alas ma luku Jezus a heilig. Maar a trua van buku, mooi fasi no de taku mo waneng. Tide de ubo tak sama na gamba kafe si maya. Je begrijpt? Uno bon lopa ma to shama ang fesi. Je begrijpt? Dat na Christus van Bijbel. Dat wordt dat is nou een beetje lees aan de maleru. Amana een mooi ski, amana een mooi vis. Je begrijpt? Maar daarom is belangrijk vis op suma na man. Want je hebt je vigo bij popje bijvoorbeeld. Dat wordt dat ik me aan weet wat moro mooi. En je zijn schrijf in een kleur blakka. Je begrijpt? Daarom is belangrijk. Daarom moet snap je soortes maar voet akut rij kom bakana kado. Kom soort missa van weer. Ja toch weet dat blakka popje na bakru toch. Dat wordt dat uno na de bakru. Ja toch? Wa blakka wagi alamo tak ma Small is wat trouwens. Kom sorry, mis sabe konja futa pamushweri. Kom sorry bepaal de wet. Dat tu boroko de wet met ala de sanjam sanga. Kom sorry want tu wet voor de umas ma ook. Tago. 1 Timotheus 2 vers 9 wago. Dat boeken 1 Timotheus 2 vers 9. To schrijven. Dem uman moeten we cross. Ere sa Bijbel takabra de uma. Misus ko ifano. Want ja uma tu toch. Want de man de ja toe, de man protect de verantwoording vanaf die volgens de Bijbel. De une vrouw moet sap de basis ook te van Bijbel. Want zo de tegen kerk in de hele van weer. Daarom past er los toe de safu. Hier past er zo toe dat de vrouw bij weer tom si span. Je begrijpt? Het is zo'n vrouw van moest weer. Lees. Dat boeken 1 Timotheus 2 vers 9. Van dem uman moeten wakken. To schrijven. Dem uman moeten we crossen. Dus in sorry dem ski. Hier is een tak voor de vrouw. Je moet weer crossen en zo de ski. Wat is het safu ja weer nodig? De ski is sorry toch? De zusters. Hoe aan sorry dat nee als stress zijn weer ook toch? Hoe sorry voor hem toch? Zij de man die de idanga om een vrouw.
Te als je van je weer, als je voor hem aan de lobby naar los toe. We confuse lobby naar los toe. Je begrijpt? Dus dan maar allemaal los toe giu. Dat traf vrouw weer wat straks aan. Dan moet ik aan Joni nou. Maar joh, maar pot jou zodat je niet vrouw. Ja toch? Dan moet los toe Joni naar Sandra en Marsha. Dat je tak kan naar dagu. Maar je kan giu. Omdat afwas van de weer dat haram. Aan de lobby met kan maken dan je. Bring it out! Lees bakken. We hebben een architectuur. We zouden staffen van de mueri. Want a wet voor gaan naar je tori. Want dat zou weer een broek. Na los toe met de barra abi. En dat weer een broek. En we de basi van ons. Van blaka voor het jaar is refti de day. Mina ik kota maar ondoe. No man ik op een bas. Je begrijpt? Omdat a broek zou weer no. En potom je voor basi net tapu. Bring it out! Kruis nee leki barra. Zij die weer een kruis mee barra. Zij die dan een kruis. Ha? Oh modo. Maar oké, dat is een modo represent. Agado. Oké. Kolis gi ina Bijbel sa kruis wat dan. Want a kruis, de ma anga Christus na a kruis, a black messias voor ons. Maar if wagi na ki brada, dan ino wero ino ba go to wagi otai neki do. A kruis na een wapen, na een moordwapen voor de Romeinen. En die de Romeinen kira a kounu unu, nee de ma giwa man is lek na een kounu ukisi. Dat de ma mek spotu anga una kruis. Je begrijpt hè? Lees Kim zei dat. Dat boek van Habakkuk 2 vers 18. Sorry, look at that. Rover, de man met money aan, beetje kruis de maar weer aan de nek ook. Maar je hebt saying about Kirian Brada, aan mijn kruis ook toe. De huurmoordenaar van Mexico, de mij dan een kruis ook toe. En met kruisteken. Je begrijpt? Dat is zo'n boom aan kruis zet je blakkamers. De vrouw hoe kan je dan maar een spajapong, dat je een boom beetje kruis in de nek. Zo'n boom aan kruis zet je onnodig voor een fugado. Lees. Dat boek van Habakkuk 2 vers 18. Soort winning dem koti popti. Sagina de suma disi we make hem. Soort winning, de kot popje, want dat kruis nou een kot popje ook toe, een idol in Engels. Want een man is leren hoe kruis, de weet maar zo dat ik weer een kruis naar je nek. Vos a kruis, hebben de CB kandratiki, koso go in katibo. Look hoe de truif de man a paars, draai CB kandratiki, dit is na abrasa gado etak. De CB kerkie na de CBAF gado. Nooit aan man otak bribi in een kruis. Die lees openbaar naar de CB kerkie, de CBAF voor Masragado. Daarom je zit op een truif uno ja, ja. En toen wil je zo Christus die eruit is, de CB kandratiki. Dat is uno weer doen, dat betreft weer een CB kandratiki nou truif. Je begrijpt? Lees die me brada. Evidence met die popti. Dit is dem de leri man voor leitori. Samsa? Dit is dem leri man voor leitori. Je ziet, een kruis, dan gaat de kot popje de man, dit is nou een idol ook toe. Na leri man, na leri man. Ik zou dat hier. Sa de maleru. Tak iemand nya say wana no say go ini mofo e me kiko doti. Mana wale, a Bijbel is tak onrein sanide. Sa gado no wanu yang. A kruis eler de safu tak ima huer fai wani. Je begrijpt? Tu so leide san dat eleru. Je begrijpt? Lees sa gado takabran. Voor de suma disi make hem sa vertrouw hem. Al was hij dem de dom popti disi am meki. Vers 19. Elu. Voor de suma disi de taki gida udu taki. Oppo. En voor gis dem tom stong taki oppo. As a leri luku. A de tapu na nga koutu na nga sorfu. En ano abi bla na hem ini kwet kwet. Je ziet amata kelu, sa amata kelu. Vernietiging. Vernietiging ki you. Sa ebribi ina stong na nga udu. Sa na udu. A udu kruis toch? Igwa de erka kerki na een beetje udu kruis de maya nga EBG. Dan moet dat heel voor jou. Zij pot bribi na udu kruis. Maria, igwa erka kerki de je de mij met heilige Maria na nga mandis na nga stong. Dan moet dat heel voor jou. Zij pot bribi ta pastor na nga udu. Je begrijpt? Dus na christendom mek we weer kruis nou neki. Christendom komt of de Romeinen. De masakira abraka messias voor uno. De masakira kounu voor uno. De volgende de makabribi in a semsan mi brada. Want a kruis dat in a tamus de mij dini. Hier heeft Tamus na gado sens de mij dini in Babylon. Dat erka kerkie e dini. Tamus a kruis. Nou wat tegen dat eigenlijk. Zelfs de secte dat de mij draai omgekeerd. De massa hier full blakka top, de massa play rock, blakka nagelak. De mij draai kruis ondersteboven. Je ziet de man met apon je moeder nou, abulko op kruis top. De man na Satan de mij dini. A diri, vale cara merk dat we een dir burko. Op kruis tapen zo. Je ziet de boy weer nu. Want modo, na Satan represent modo ook toe. Je begrijpt? Dus alle de zijn kruis ja, na Satan doet de zijn dat te gebruiken.
Dus zij doen een kruis dat. If na gado itaki obribi. Je weet het. Dat wat ik maar nou focus gado. Je ziet? Maar lukuya. Nou je begrijpt zij daar reden voor big man lukuya. Lukuya, nou je begrijpt waar reden voor. Je begrijpt waar reden zij ook in katibo. Want altijd doet dat uno je rawet voor gado. Bring it out! Je meer zij 30. Kom sorry sa altijd doet hij de profeet. No priki de sanjagu, priki de safsan giunu. No, zonde kerki priki de safsan gi de pedena fora we. Je meer zij 30. Pa de vers 10. 10. 10. Dat boek voor Jesaja 30 vers 10. Dus het takje gedem lukuma taki. De lukuman want taki de priki maar ano bonuman. De lukuman van Bijbel. Aha. No luku. En na de profeet taki. No taki dat let de profeet tori giwi. Hier is volk voor gado itaka blaka mana in taki no. No tak de true profeet taki gado ki. No tak vastschrijven na Bijbel. De we priki meestal no pa buku no go ina buku. Wa man best na jadi mata a pastor a fatman. De we go ina Bijbel man no go ina Bijbel. A volk voor gado no lop te we go ina Bijbel. De no loba woord of gado. Lees. Taki dem savri sani giwi. Samsa? Taki dem savri sani giwi. Taki de safri sani kiwi. De Heer is mijn herder. Ja toch, dit de safri san de Heer is Salom. Huh? Getuigenis. Huh? Gado lo pui. De sana de Heer. Maar de Heer is gado accept uno. Dat no nya disi, no werso. Do disi, no do dati. So de safri san de Heer. Go na vers 20 no. Of na like lees. Lees baka. Dat boek voor Jesaja 30 vers 10. Dit is taki gedem lukuma taki. No luku. En na den profeet taki. No taki dat let de profeet tori giwi. Osana leti profeti taki. Fuduleti na awet. Lees godoro. Taki dem savri sani giwi. Sanen? Taki dem savri sani De giwi. safri san na gado lopiu. Wie zei du gado lopiu. Je begrijpt? De Heer is mijn herder. Lees het. Taki badrigi profeet taki. Wat drie keer dat takkoor zijn die uno. Wat kon hij leggen exit? Wat kon hij leggen exit big man? Maar passen, zou mij leren passen? Dat kon hij op exit dat de chief moest kleuren, maar exit naar scoren toch? Ja, weet je. Maar ik kleur exit bij scoren toch? Maar ik zei maar dat ik kon hij leggen exit. Maar just dat kan nog je eten. A Bijbel ja ook toe. Adreskunde nooit toen als je dat kon leggen ex. Maar de man zei met die bribina, man ja naar kruis. Het is dat kon niet leggen ex. Dan vind je een paar zijn om een soort kleur. Je begrijpt? Lees godoro. Dat boek voor Jesaja 30 vers 20. En al was hij masragi u dat brede voor pina. Dit is niet tori no big man. Wist kan ook jou brede pina, brede patibo. Aan onderdrukking. Lees het. Nanga dat watra voor pina. Aha. Toko dem no sa kibri dem leri man na inu an hukumoro. No, de leri man fino die jou ukumoro. Daarom moest dat tapa ukuno. In afkosu ko jou een kerk gebouw. Je ziet de profeet tak de uku e preki ki you know. De man ja nanga pars, na de wasa gado e takina, de profeet is amo sen ki you. De no kibri jou ukumoro. Tabo. Ma u aisa si u leri man. Samsa? Ma u aisa si u leri man. I know, is de leri man fi. Tak de man snap nanga wa boksu tapa uku. Je begrijpt? Tago. En u yesi sa yere wa wortu. Na un bakataki. This is dead that passi. Yere, wis. Omes mij wakapsa toch? Puru de wakapsa. Maar dan je yera wortu na de bakatak. Hey, jana apasi. Draai kona apasi. Je begrijpt? Lees je dat we soorten beraad mis aan apasi aan amissa. Waka na hem ini. Aha. Te u draai na da leti anu sei. En te u draai na da fruktu anu sei. Je ziet? Te we snap tapa ukuwe kartes wat a komba kana apasief kado. Soorten sana apasief kado. Want sa, tu pasi no mode. Apasief kado, nanga wa satan. No mek no ama koryu. Tu pasi no mode. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models. Nation is you
nation is you. And finally, my brethren, be strong in the Lord